Zijn broer Ted van der Zanden, Julie van der Aan, Jasper van Zandwijk, Roen van Seuren, Guus Snijders, Sam Meijer en Heli de Wit. Dames en heren, succes! Daar zijn ze betrokken en hij lijkt daar dan vandaag toch wel weer een hele mooie start te hebben. Dan gaan we praten natuurlijk over Sam Meijer. Hij heeft de juiste start met onze dame en broer. Dat is natuurlijk heel goed. Schouder, schouder, gaan van hem. Dan is het dan Meijer in de sterkste lijn. Die zijn als eerste die bocht in raad. Heeft de mensen de twee die gaan worden op het vlieg. Ik denk dat dat dan Riemann Zulder is met de 8-6 plaat als hij er niet terug is. Maar dat is het niet om te kijken vooraan. Daar is het dan Hoe! En dan moet ze van de kappers afstappen. Heeft met dan het bos aan de doek een paar meter. En is het dan misschien de winst wel halen. Verloren en is Meijer die dan door. Even helemaal mis met die post. Ik kan helaas niet zien dat het is, maar hopelijk staat hij op en kan hij zijn weg vervolgen. Komt hier dan nog raven wat hij van de wind op Meijer? Of gaat Meijer hier met de winst vandoor? Het is nu van een spannende strijd. Het wordt steeds spannender op het einde, maar het lijkt dat toch Sander Meijer te zijn die met de winst vandaag in Hammersheuvel gaat doorgaan. Gelukkig staat hij weer op beide benen. Hebben we het over Jasper van Zandwijk van Appenzooi die even te val kwam in die twee in de bocht. Maar hij pakt zijn fiets en dan zal zijn weg voortzetten. En kunnen wij natuurlijk bedanken met een applausje voor deze mooie rit. Dan kunnen jullie intussen voor gaan stellen aan...